Het is hier gewoon geweldig. Als je hier rond je kijkt, je hebt een wijd uitzicht. Je ziet bloemen, je ziet de paarden, je ziet de koeien. Waar je gewoon echt even tot rust kan komen. En compleet kan genieten van de natuur en even alle dingen die spelen in je wereld eventjes kan vergeten. Dit is Marjolein Heuvelman. Een ingeweken Nederlandse die haar hart verloor aan deze magische plek en al jaren haar uiterste best doet om ze te beschermen. Ik ben conservator namens het Limburgs landschap van dit natuurgebied. Het heet het Horteband Herbricht en het is gesitueerd langs de Maas tussen Smeermaas en Uikhoven. Marjolein woont in Lanaken, maar steekt voor haar job wel nog elke dag de grens naar Nederland over. Ze werkt in een zorgcentrum voor senioren. Vroeger als verpleegkundige en begeleider van activiteiten, maar intussen draait ook haar dagdagelijkse job volledig rond natuur. Gaandeweg tijdens de activiteiten ontdekte ik dat de bewoners het fantastisch vonden om in de natuur te zijn. Dat ik samen met een andere collega niks anders meer doe als met alle bewoners van het zorgcentrum die dat leuk vinden, natuuruitjes te verzorgen. Ja, die paarden die zwerven eigenlijk door het hele gebied heen eigenlijk, hè. En ik heb gehoord dat ze nu hier om de hoek zijn. Ze hebben zo een gewoontes en zo. Dan gaan ze hier grazen, dan ze daar grazen, net waar het lekkerste gras is. De Maas is een regenrivier en dus veranderlijk. Bij hoog water overstroomt een deel van het natuurgebied en blijven er zaden achter die nadien voor een andere begroeiing zorgen. Ja, de laatste overstroming bleek er in één keer heel veel zand afgezet te zijn. En een soort van kleine duintjes. En daar verwachten we ook weer allemaal een nieuw soort vegetatie wat wij hier ook niet kennen. Op die manier blijft het natuurgebied Hoogterband jou verrassen. Elk seizoen is uniek op zijn eigen manier. En elke overstroming laat nieuwe parels na. Voor Marjolein en haar vrijwilligers van Limburgs Landschap reden genoeg om dit gebied zo goed mogelijk te beheren. Mijn grote uitdaging hier in het gebied is om de mensen die hier komen wandelen, jong of oud, bewust te maken van de rijkdom van het gebied, zodat ze het ook respecteren hier. Het is een verrassend gebied, een paradijsje. Het is gewoon heerlijk om er te zijn.